Meesken, hartelijk welkom hier in het Raadshuis. Waar wij je meenemen in het politieke café. Het is het tweede café dat wij organiseren. Ik, de Sjogges Thuis, die het hele weekend hier van genieten kennen. Van het politieke café bij RTV NOF. Mijn naam is Sjoerd Hoekstra. En mijn naam is Ben de Jager. Welkom allemaal. En we nemen Sjoerd mee in de politiek. Dichter bij de meesten te krijgen. En we geven het Sjoerd aan. Ja, we hadden de actualiteit met Sibian Vogelsang, Geertje Skoorstra en Christine Schneider, een Belutsen inwoner. Daarna geven we de kennismaking aan met Bouwina van Deln. Daarna hebben we de column van In de Bilker. Dan hebben we even piepskoft, pauze, nemen we dat ook wel. En dan, na de pauze geven we verder met Jouke Spoelstra van het CDA, Nienke Koopmans van BVNL en Ronald Dijksterhuis van jaar 21, de Tweede Kamerverkiezings. Wat kunnen zij betutten voor dit gebied, voor deze regio? En dan sluiten we de jongen aan en daar zoek ik verzetten met Johan Lammering, de man van PvdA hier in Noord-Oost-Friesland. Daar hebben we de dilemma's. We hadden een heel nieuwsgierig programma. Waarom doen we dit eigenlijk? Heel vreemd. Heel nice. We doen dit ook op eigen man en boert, op eigen titel. Zien hoe we de politiek wat dichter bij de meesten krijgen kennen. Want dat is natuurlijk heel veel bij de meesten bijrekken. En op deze manier willen we dat wat dichterbij krijgen. Dus vandaar dat we het op deze manier doen. En we wensen hem alle keer een hele noffelijke jongta. En dat we met hem een heel leuk peteer gaan kennen. Ja, en dan beginnen we eigenlijk ook voortdurend met dat peteer. Daar wil ik eerst wel even wat over zeggen. Het gaat door het AZC in Noord-Oost-Friesland. We gaan uiteraard ook alle coalitiepartijen in de gemeente Noord-Oost-Friesland vragen om bij u aan tafel hierover te praten. Die wien net ree of koen net om hier aan te komen. Ja, dat vinden we wel wat spietig. Maar in elk geval ben we heel blij dat er wel rietsleden die er wel binnen. Geertje en Bibian van harte welkom. En ik, Christine, Belutsen inwoner bij de opvang van asielziekers, vluchtelingen. Je bent overal en nergens, maar doorhanden denk ik haast. Ik ben niet slecht. Ja. Maar dat is, je bent daar een heel soort met waanden, dus van harte welkom ik. Dan geven we eerst even naar jou, mevrouw Skoorstra. Vlak voor de zomervakantie hebben we hem als Rie het besluit nam om toch te gaan voor een draagvlakonderzoek. Van, hoe doe je het met het AZC, waar moet dat komen, et cetera, et cetera. Kun je kwart nog eens, tarieën hoe jou die jongen, of uitlezen hoe jou die jongen beleven ha? Oh jawel, dat is zeker wel interessant. Heel nieuwsgierig, want het college hier, even helemaal bij beginnen, dat het COA hier een verziek dient bij het college om een AZC te hebben in Dokkum. En of er mogelijkheden voor binnen. Nou, die vraag is dus een lijn bij de gemeenteraad. En ik mijn besluit van, zodat wij, maar de vraag van dat wij een principebesluit nemen zo'n over van BWR om dat te onderzoeken, om locatieonderzoek te doen en te zien van of er überhaupt mogelijkheden binnen dus gemeente en dan met name in Dokkum. Want de vraag lijkt inderdaad voor het COA op Dokkum. Nou, zo hebben wij het vastelijk opgevat als een principebesluit en wij zijn van het CDA-fractie. Ja, wij willen dit onderzoeken. Wij vinden het belangrijk om ons verantwoordelijkheid hierin te nemen. En om in ieder geval net voor te zien in deze zaken. Maar in ieder geval ons best te doen zien wat wij hier in Noord-Oost-Friesland daarvoor betekenen kunnen. Maar wat wij misten in het voorstel, en dat we eigenlijk wel breed doen de hele riet. Dat je zorgt van, het college zei wel van maatschappelijk draagvlak ha, maar er stond erbij van dat doen we dan middels een inspraakjoentje en dan is het wel klaar. Nou, dat is bij ons echt te kwart door de bocht, want wij vinden echt communicatie op een onderwerp als dit heel belangrijk, want je maakt de mensen echt meenemen hierin, want er is zo'n soort reuring over zulke onderwerpen en je merkt ook dat mensen er heel harde standpunten door innemen. En dan vinden wij het heel belangrijk dat je ziet van hoe kun je dan mijn waar zien wat wel lukt en wat wel slaagt en dat mijn wordt waan. En er is meer voor Nederland dan één inspraakjoentje. Toen hebben wij een amendement in zinnen. En het college zei van ja, inderdaad, deze manier van inspraak, meerdere malen van inspraak. Eerst is het alle opties alwegen bij elkaar. En ook maar de inwonersorganisaties naar het Heerenveense model. Die hier een mooi voorbeeld voor uw deadline. En daarvan zei het college ik van ja, dat ligt het dus goed daar, dus die zijn, zo willen wij dat doen. Maar ja, toen kwam uit de coalitie van ja, maar we willen echt een grut maatschappelijk draagvlak, helemaal riedsbreed, of gemeenteriedsbreed.
Nee, de gemeentebreed, sorry. Nou ja, en daarvan zijn wij van, nee, maar dit is echt een stap te vier. In het coalitieakkoord staan er al zaken waarin. Je kan wij gewoon een besluit nemen als Riet en dan kunnen wij in ieder geval verder. Ja, en nou ja, toen ging het wat ons belangrijk mis. Dus, Ja, want nou is het, Maar is de communicatie nou goed regeld niet vaststellen wat er leidt? Want dat die nou worden ja, nooit- het vaststellen wat er nou lijkt is inderdaad wel goed, zodat wij het afpraat in. Wat wij graag willen, dat er meerdere momenten van inspraak binnen. En inderdaad, het amendement van de coalitie zit er ook keurig in verwerkt. Van dat eerst een breed draagvlakonderzoek komt. En dan vervolgens komt het eerste locatieonderzoek. En wat eruit rolt, wordt nog een keer maar de mensen die mochten er meerdere locaties wezen, wordt er eerst een zoen en dan uiteindelijk wordt er nog een locatie gekozen en dat moet het dan worden. En dan bij die mensen op tafel die teromheen waaien, die het hebben betrokken binnen. En dat proces, dat is zo uitschreeuwen, dat wij graag doen. Maar een heel Dus, het is wichtig om een heel goed proces te draaien. Maar door het er dan net 14 te langs in de Noord die er nou is qua opvang. Ja, dat vinden wij wel, want wij zijn echt van, nou, begin maar met uitzieken, zorg maar alsjeblieft wat er mogelijk is en ga dan bij de mensen op tafel. En dan weet je echt wat je praten, want dat mis je nou echt. Er wordt nou aan de mensen vragen van, ben je voor of tegen de AZC? Nou ja, we krijgen nog een peteer over het onderzoeksbureau die dat echt zal doen. En dan kun je ook vragen van hoe het er echt uitziet, moet ze het meenemen. Maar ik denk, als het echt was zin naar draagvlak, als het echt weten was hoe mensen echt denken, dan mag ze de vraag concreet stellen. Dit is de plek, dit wordt het, kunnen we daar wat mee, ja of nee? En nou vragen ze het helemaal in de breedte van, willen wij in Noord-Friesland, in Dokkum, een AZC? Ja, ik vind dat is te breed. En zo creëert zo geen draagvlak, want mensen willen weten van de overheid, waar wil je hem naartoe? En dan mensen hebben een beeld en dan kunnen ze echt duidelijk hun mening vormen. En dat is nou te breed. Dus ik vraag me echt af van wat er dan uitkomt en hoe we dat interpreteren. Maar nou ren ik voor de muziek op, Ja. want dat onderzoeksbureau die zal daar wat van zeggen dan. Heb je een Ja. idee dat het draagvlak in de gemeente is voor een AZC? Ja, tenminste, nou ja, dan de cirkel werd ik mij in beweeg. En de meesten die ik heer en spreek, die ben wel rij om zulke te doen. Ja. En ik denk echt wel dat het... we hadden ook 250 personen, daar had het COA ook om vregen. Ja. En als je wat we het verliezen in Dokkum heen, dat wie volle grutter. En dat kon ik. Daar win ik mensen die daar helpen voor. Daar win ik genoeg vrijwilligers te vinden. Dat draaide. Er win wel strubbelingen en die zullen er altijd wezen. Maar die kun je oplossen. En ja, ik denk dat je op die manier naar zin maakt. Want elk mens verzint een plak op deze ierbal voor opvang. Daar hebben wij verdragen nog afsluiten. Als iemand asiel aanvraagt, dan moet je diegene helpen, onderdak bieden, totdat de procedure dienen is. Zo werkt het nog een keer. En daar hebben we ons al jaar aan geconformeerd. Ja, dan denk ik van, waarom zullen wij als Noord-Friesland dan net dus best doen om die mensen hier een plakje te aan? Ja, dat. Vogelsang, dan even naar Jota. Je als BVNL staan in de asielopvang, oors als orenpartijen. Absoluut. Kun je qua taljochtje, hoe dat bij hem eruit zocht? Ja, dus het grootste probleem eigenlijk met alle plannen die er op dit moment binnen en maken worden en versspreidingswet en noem het al maar op, is dat er eigenlijk alleen nog maar onder gevolgen gewerkt wordt. Maar er wordt net zo naar de oorzaak. De oorzaak is gewoon dat er te volle mensen binnenkomen. Daar komen we in het probleem. Daar moeten we overal naar AZC's hier neer. Daar moeten we overal noodopvang hier neer. Maar we moeten eigenlijk gewoon eens een keer zien van, ja, kunnen wij iedereen eigenlijk wel bergen? Komt het wel goed in Nederland? Ik bedoel, er zitten volgens mij op dit moment 30.000 statushouders te wachten op een wenning. Ja, je kent geen wenning, ja, want we kunnen het bouwen. Dus wat doen we met die mensen? We sluiten ze op in WTC, Jerk Nowhere. Dan komen ze weer terug. Dus ze komen in sporthallen. Ze komen in oude loodsen. Ze komen in kantoorgebouwen die even oplaapt worden. Ja, als je dat al opvangt noemen en zeggen ze, nou ja, dat maken we dan samen doen. Ja, wij vinden dat geen oplossing. Wij zeggen van sluit eerst de grenzen, stop nou eens een keer.
En lost de problemen op die er nou binnen. Mensen die binnen, nou, die gingen net door de procedure heen. Je hoorde net, wij zeiden net, die maakt er in één keer al weer uit. Net door de procedure, los de problemen op. En op het moment dat de problemen oplost binnen, kritisch zijn, wat kunnen we eigenlijk verwerken in Nederland, om vluchtelingen. Maar zoals nou ook het kind inderdaad. Wij kunnen net een status Heerenveen elke hier binnen krijgen. Maar die kunnen we gewoon erbij bouwen. Dat is helder. Kon ik even naar jou, mevrouw Snijder. Jo, hebben een heel soort, ondervinding in dat soort opvangen, neetopvangen, ter Apel. De laatste tijd, stroomt het er haast weer oer. Dus inderdaad, daarom is de neetopvang nou in jou het iepen. Of het gaat die binnenkort iepen. Hoe zoen jou, of hoe zorg je in dit probleem? Nou, ja, meneer Vogelsang zei het een hele protte. Ik kan op een aantal onderdelen wel even ingaan. Wij hebben wereldwijd 100 miljoen mensen op vlucht. Daar vregen ongeveer 850.000 mensen in Europa asiel aan. Dat is dus heel weinig, hè? Die verhouding, ja. Die verhouding. Daarvan komen er dan nog maar 34.000 naar Nederland. Dat is dus eigenlijk helemaal net een soort. Hè? Dat probleem met die vluchtelingen, dat hebben we al eeuwen aan. Er zijn altijd oorlogen en redenen waarom mensen dus werkelijk voortmatten. Er is ook onderzoek die naar mensen die er asiel vregen. 96% van die asielzoekers komt ook werkelijk uit een land waar ze extreem gevaar rennen, oorlog, geweld. Dus het idee dat die mensen tjenhouden kerst, wat ik wel bijvoorbeeld door Rutte dan roepen wordt, we moeten de grenzen maar dicht en we moeten minder asielzoekers hebben. Dat zie ik in de praktijk nog net zo makkelijk gebeuren. En wat er op dit moment dan wel gebeurt, dat is dus inderdaad die mensen gewoon vermoord worden aan de grens. Dat is het gewone, dat is de realiteit. Dat heb ik mijn eigen zoon. Ja. Dat mensen zodanig martelen worden door de Kroatische politie dat ze net meer verder rennen kunnen. Mensen opzettelijk verdronken worden. Want ik kan me heel goed voorstellen dat ik zelf voortgaan, maar als ik zelf op de vlucht met mijn BN's en mijn BN, omdat Poetin hier komt, ja, dan liet ik me natuurlijk ook net zien houden. Ik mat voort, want mijn boormanshuis is ook al voortbombardeerd. Dus dan mast voort. Dus hoe was dat indammen? Dat zie ik helemaal net gebeuren, dat kan gewoon helemaal net. Ik denk dus dat elke beschaafde staat een aantal van die mensen opvangen moet. Het is helemaal net weer dat we nou niet een hoos van asielzoekers hebben. We hadden vorig jaar 35.000, dan komen we dit jaar ook weer op uit. Voor de corona wie dat ook ongeveer het getal. We moeten dus zorgen in Nederland dat we een goede, netjes structuur hebben om die mensen op te vangen. En dan hoeven we dus echt die verschrikkelijke crisis opvangen net. Daar ben ik het helemaal mee eens. Die maken we zo gauw mogelijk moeten we daar al. En zodat elke gemeente squallen hebben, moet ze volgens mij echt een opvang voor asielzoekers hebben. En ja, we hebben woningnood, maar als het betekent dat vorig jaar 15.000 asielzoekers een woning kregen, een huurwoning, en alleen al in Breda een tekort is van 30.000 huurwoningen, dan denk ik dat het wat oerdreun is om die lietse groep asielzoekers de schuld te aan van de woningnood of te denken dat het daarmee oplost is. Dat is gewoon net zo. Helder. Mevrouw Skoorstra, nou even waarom naar het AZC, wat je dan in of rondom Dokkum komt. Je staan daar dus als partij. Ik wil een van, Elsen die de help neder gaat is welkom. Hij je zelfs als nijdacht ik oer een mogelijke locatie of hij je daar als alles hoe spaart binnen de partij Big Leaks of hij je daar nog net mee aan de gang west? Nee, daar hebben wij in de fractie helemaal nog net mee aan de gang geweest. Ik heb wel, had ik op straat een mensen bespreken, nou, die zeiden dan ik van, het is wel, dat zijn nog al je ideeën die ik kennen, maar goed, dat leert we echt een college over die maar zien wat voor locaties zij geschikt achter en ik vertrouw er ook helemaal op dat zij dan een goede afweging maken. Ze kennen mijn locatie die het geschikt wijze zoenen kennen. Maar goed, dat ik door nou wel kijkt of het er komt. We moeten eerst wel goed zien van binnengeschikte locaties. En dan had mij van meer te krijgen dan alleen maar een plak. Hè? Je moet ook wel zien van kunnen we die mensen kunnen opvangen en hun onderwijs aan
is het logisch, is dus de zorgstructuur erop inkleid, kunnen we dat al je regelen, want dat ben ik al je randvoorwaarden. En die steen ik al je in het voorstel van het college van die randvoorwaarden, dat toetsen wij aan. En dan wou ik serieus en zien of dat al je wel mogelijk is, want ja, je moet het wel even eerlijk wezen, we moeten geen domme dingen doen. En dat maken we nooit doen, en in dit geval ik net. Dan even naar dat punt af van dat je een locatie ziekje, inderdaad, die is er nog net. Draagvlakonderzoek. Wat vind je daarvan? Ik vind draagvlak heel belangrijk, maar draagvlak is iets wat je uiteindelijk net... draagvlak ontstiert net, draagvlak mag creëren. En draagvlak creëert ze door goed te informeren over het hoe en het waarom. En vervolgens kunnen mensen dan fatsoenlijk een standpunt innemen en onja van, oh, maar dit zeggen wij als een probleem of dat. Hey, denk daarover alsjeblieft, neem dat mee in je overwagings. En, of juist een heel belangrijk argument, we het heel en dal echt net kind. Nou ja, dan nemen we dat echt mee. Maar dan ga je het wel echt over een... Dan hebben we het in ieder geval over een concreet ding. En nu is het heel abstract en heel erg veel voort van... En dan denk ik dat mensen net goed weten van waar ze eigenlijk een standpunt door innemen. En dan ben ik bang dat we dan puur een onderzoek doen van... Nou ja, we steken de thermometer in en we zorgen wat eruit komt. En van, oh, nou ja, het kan niet. Nou ja, jammer dan. Ja, dat vind ik een hele gekke manier van doen. Want ik denk dat je erom werken moet. En de mensen vertellen moeten van waarom is het nodig, wat is de nuance en hoe zit het. Dat is, vindt het CDA altijd heel belangrijk, dat we echt even 40 in hun neus lang is. Maar had de gemeente überhaupt een kaart in dit hele verhaal? Uiteindelijk moet er heel veel mensen huisvest worden. Dus uiteindelijk elke gemeente moet meteen een AZC aan, denk ik. En dus met zo'n draagvlakonderzoek, hoe kom je daar dan uit? Want dan ben je dan hier mee bezig. En wat ben dan een goede uitkomst? Nee, 50% is voor, 50% is tegen. Hoe zul je dat? Want dat vind ik wel lastig, dat draagvlakonderzoek. En dat wordt niet hier. Nee, het wordt geen hier. Het draagvlakonderzoek staat in de brief van het college die we Joert al gekregen hebben, alle raadsleden hadden gekregen. Daar zit in dat het in januari kleerwezen zal. Dan ben ik heel benieuwd hoe dat gaat. Ja, ik ook. Wanneer ben je ook tevreden met draagvlakonderzoek? En haal je daar een beeld bij draagvlak? Ja, we gaan net zo volle fiducie in dit draagvlakonderzoek. Dat hoeft van ons net. Omdat, wat ik krijg ik al aan, het lost het probleem net op. We lossen de gevolgen op. Dus ik al zei de hele bevolking, we willen een AZC. Uw standpunt is gewoon, wij willen geen AZC. En zeker net hier. Dan binnen wel orenplakken die eens een keer wat dwang kunnen. Ja, dat regelt de spreidingswet, maar daar ben je werk net voor. Dus wij willen gewoon de grenzen dicht en dat het voorlopig even ophoudt en dat we de problemen oplossen die we nou binnen hebben. En dan sluit ik ook aan bij wat mevrouw Snijder zei. Ik vind het verschrikkelijk wat er onder de grenzen gebeurt. Maar op het moment dat wij nergens grenzen opstellen, dus dat we bij alles zeggen van het kan en kom maar en we lossen het op en hoeveel er komen, dan had ik het idee dat we een beetje meewerken aan de keten. We houden de keten in stand omdat we eigenlijk net zeggen van jongens, maar dit kan niet meer. Dus ben wij die mensen smokkelaren net gewoon om het helpen, tot te zeggen van nou jongens, wat je meer ik maar heen sturen, wij vangen het op. Maar dat argument dat begreep ik net helemaal, want 96% van de mensen komt dus uit een oorlogssituatie. Dus die denken net van, zal ik naar Nederland gaan, zal ik mijn familie eens achterlaten? Ja, ik ken tientallen asielzoekers persoonlijk. En de mensen zijn echt al jaar nog steeds diep verdrietig hoe wat ze al jaar achterlaten hebben. Dat niemand, praktisch niemand, voor zijn plezier. Dus het idee, en dat komt uit geen enkel onderzoek trouwens, wat José zei, dat er dan een aanzuigende werking ontsteert, dat blijkt absoluut net uit wat voor onderzoek dan maar. Dat klopt gewoon net. Nee, maar we dan bijvoorbeeld naar Italië, Lampedusa, hoeveel bootjes daar aankomen. Ik bedoel, je kan mij net vertellen dat het alweer oorlogsvluchtelingen binnen. De meesten die binnen daar gewoon op een bootje zetten, ja, 15.000 euro of 10.000 euro betalen. Die willen naar Italië ter vaart in de hoop om het economisch beter te krijgen in Nederland. En let wel, ik neem het ze net niet eens kwalijk, want ik begreep het dat ze het willen. Hè? Ik begreep dat ze ergens heen gaan waar ze het beter krijgen. Maar ja,
wij kunnen dat natuurlijk net aan iedereen bieden. Zo werkt het gewoon net. Dus ja, er binnen oorlogsvluchtelingen, die binnen, maar er zijn ook economische vluchtelingen. En laten we nou gewoon eens een keer kritisch zijn wat we binnenlitten. Hajo dat gesprek, volgens mij ook. hajo dat gesprek ik als viert bij in de HZC, ja, dus ben je daar als West. Nee, maar er is mij genoeg mee gepraat over deze zaken. Er ben ik onderzoeken over van Italië, van wat er eigenlijk binnenkomt. Maar je bent Dus, nog nooit in de HZC. Ik ben wel, in het hier ben ik hier wel in de AZC West. Toen was ik wat jonger, maar daar ben ik wel West. Ja. En ik ga genoeg van die mensen net wel praten, natuurlijk wel. En dat zou dat we er helemaal blind van binnen. En daarom zei ze, kijk, van de echte oorlogsslachtoffers. Oekraïners hebben weer tot Ja, op maar heen. het probleem is, als jou wat er nou gebeurt bij de Kroatische grens, echt de oorlogsslachtoffers al de voeten kapot slaan, of expres bevriezen laten, hè? Ja, dan heb je die oorlogsslachtoffers ook te pakken. Dus vanuit het oogpunt van mensenrechten kist dit eigenlijk echt net aan als Europa. Je kist net zeggen, wij slaan de mensen al fijn voordat ze onklopt hebben. Nee, het recht is zo, een mens mij onklopje en die mij om asiel vreten. Dat is een mensenrecht. Ja, dat klopt. En dat moeten we echt volhouden. Maar, En dan kunnen we procedures sneller afwikkelen. Maar dan nog, het blijkt dat een hele protte mensen hier gewoon blowen maaien. Want die komen inderdaad uit oorlogslanden. En er komen inderdaad ook in Italië een heel protte Afrikanen aan. Ja, maar een heel groot gedeelte van Afrikaanse landen is echt bijzonder gevaarlijk en gewelddadig. Dus dat ben ik je veilige landen. Maar ik denk even waarom dat in deze gemeente, want we kennen hele vraagproblematiek hier net op de tafel oplossen. De gemeente maakt hier een kaartmaatje, met iets barren. Ik krijg al onjong van, door dat misschien net wat te lang vat er überhaupt een kaart maken met hem hier in HZC. Met ook de communicatie gewoon en het draagvlakonderzoek gewoon. En nou, heb je ook het idee Vogelsang dat het draagvlak is voor een HZC? nou, ik denk, wat zal wij zijn 50-50, denk ik. Maar een serieus grote probleem met zijn draagvlakonderzoek naar een locatie is eigenlijk dat een draagvlakonderzoek naar een locatie is gewoon een opmaat naar een AZC. Want je gaat niet een locatie ziek en dan vraag je nou in het draagvlak voor hem dan uiteindelijk te zeggen, nou we doen het toch maar net, hè, daar geloof ik net in. Nou, volgens mij is het draagvlakonderzoek juist helemaal globaal van willen we überhaupt een AZC in Dokkum ergens. Ja, maar het is begonnen met een locatieonderzoek. Het voorstel, die een locatieonderzoek. Dat klopt, ja. Maar dat is uiteindelijk net alleen nog bij Pleun. Nee, precies. Oké. Maar laat ik me zo stellen, zou er net beter een aantal locaties onkennen wezen worden, waar je het draagvlak peilen met de bewoners daaromheen in plaats van met de hele gemeente. Ga je daar ook een beeld bij? Nou, Dat is toch gek wat, oh ja, sorry, maar dat is toch gek wat nou gebeurt. nou, eerst is de gemeente breed Ja. Ja. En daar komt ik Maar er een komt wat uit. uit, hè? Want uiteindelijk kun je ook zeggen van we gaan maar een aantal locaties wiest het college aan en daar gaan we in. Ja, dat wie ik het voorstel van de CDA-fractie. Ja. Ja, Maar dat vind nog- ik beter. Ja, want dan haal je concreet een beeld en dan kun je meestal echt zien van dit is het en dan kun je het eigenlijk zo ha. En dan kun je zo zien als je draagvlak creëren kunnen en dat het mogelijk is en welke problemen dat je mogelijk nog oplossen maakt of welke onoplosbaar binnen. Dat dan ik. Maar in ieder geval, dan haal je in ieder geval concreet zicht op een. En hoe steen jou erin? Ja, als je de vraag stellen, maar je hem inderdaad, en dat ben ik wel mij dan mij hem concreet mij zien. En dan mij je eigenlijk net te breed van en dan mij zeggen ze nou, wij als gemeente nemen echt verantwoording en we zeggen ze gewoon daar en daar een onderzoek op doen. Volgens mij is het echt de bedoeling dat dat er uiteindelijk uitkomt, dus dat er een treien locaties overblijven, 12 treien of ja, dat weet ik zo net, maar zei iets en dat er dan echt een dieper vraag bij de inwoners of de omwonenden terugkomt. En hoe steen jou erin? Nou, ik vond dat wel een beetje jammer, dat brede draagvlakonderzoek. Omdat dit toch al een onderwerp is wat heel gauw tot polarisatie leidt. Ja. Dus als dit doorst, dan was dat mij ongelooflijk grote beleid doen. En dat weten we nog net of dat werkelijk gebeurt. En zelf zou ik zeggen, het is toch eigenlijk volle belangrijker om inderdaad mensen mee te nemen in kennis over statushouders en asielzoekers. Dus vat te lichten en ja, zelfs ik zijn, dat deelt misschien liever onbesteed. Want het blijkt dat mensen dus eigenlijk kennis maken met statushouders.
dat over het algemeen en mijn asielzoekers, dat over het algemeen best wel een hele positieve ervaring is. Heel oors dus dan, wat je juster wie weer op Omroep Friesland, wie weer een bejaardentehuis die net een AZC hebben. Maar je weet eigenlijk wel nou al dat over een jaar, dat die mensen geïnterviewd worden, dat ze al je zeggen, het wie eigenlijk hartstikke leuk. Want dat zullen we namelijk heel vaak gebeuren. En dat zou ik eigenlijk heel belangrijk vind, dat je in de onloper hinnen dat dus al een beetje tackle je. Toch misschien volle beter te informeren, misschien al kennis te litten met vluchtelingen. Want ik denk dat daar gewoon een enorme crux zit. Hè. Iemand die je kennen, die hoe je echt net meer boeten te sluiten. Maar dan zou je de riet graag eens een keer meenemen naar een AZC, dat denk ik. Ja, maar toevallig is er juist een programma begon documentaire 4 keer bij ons op het AZC. Heb ik juist er even een sjoen en dan juist gewoon, wat ik echt al jaren weet, het ben de gewone mensen. Ja. Die verliefd ben op hun vrouw, of die een mem hebben met borstkanker, of die hun zwaarheid over hun bandje, wat het op school net goed doet. Gewoon, hele gewone mensen. En in de media is het tegenwoordig, ja, dat vind ik, soms wordt er gewoon die en wordt er een TBS-kliniek naast een kleuterschool del zet. Als het door een AZC gaat. En nou ja, waar komt dat van? Ik denk deels door de media. Hè, maar ik denk dat het een hele protte te heljen is door mensen te informeren en kennis mee te leren. En daar zoek vol liever tijd en geld om besteden. Ja. Denk ik dan omwer zo'n heel duur adviesbureau. Iemand die daar toen ik bij wie die vrijwilligerswerk deed, zei, hien ze dat geld nog maar aan de voedselbank, jong. Nou, dat is volgens mij wel een tekenend eindelijk, dat zou zeggen. Dan nog als laatste vraag. Zoen je meer misschien draaien nog eens een keer een bakje koffie drinken willen? Ik naar dit PT. Zeker. Altijd. Ja, meneer Volksang, die kent is heel goed met computers, hè? Ja, klopt. Dus, Daar ken ik mevrouw Snijder wel van. Dus, ja, en dan neem ik hem een keer mee naar mentales. Absoluut. Dan Ik ben geef je zo welkom mee. bij mentales, bij de statushouders. En Nee, ik zie probleem. hem ongelooflijk plezierig en ongelooflijk leuk. we houden contact. Dank u wel. En nog een keer al, ja. Dank u wel. Wij gaan verder met het programma. Wij gaan kennis maken met een rietslid. Met Bouwina van Dellen. En wij wachten dat het wat rustiger wordt. Wij vorige keer hier een discussie wat de jongste rietslid van wie, maar dat had ik nog net het idee wat dat is, maar dat hoef ik net te weten. Jou zit oorlog hier in de riet, waar ben je jou? Nou, ik ben Bouwina van Dellen. Ik woon hier in het mooie Eenjem. Met mijn huishouding, mijn famke. En van de morgen was het hondje natuurlijk helemaal verwend. Want ja, het is het beste daar. Dus helemaal in de band ervan. Ja. Ja. En in Eenjem, dat moet iedere keer wat wennen onder Fries. Ja, dat ga ik zelf ook, ja. Ik zei het uit Eenjem, maar... Ja. Hoe wil je dat ik benaderen als rietslid dat je daar binnen? Ja, klopt. Ja, soms zou je bij het schoolplein staan of we gingen lessen in het dorpsfeest. Machtig mooi zelf. En toen de jongens hier eerst nog gingen een besluit. En na de tijd de tent in. En ik zeg die nog op de televisie. En en ik denk, nou ja, dat is leuk. Dus ja. het leeft wel. Het leeft zeker, ja. Mooi. En ik heb wel al hier een peken die ik zoen in de riet. En wat mij wel bijblauwen is, want ik zit altijd keurig thuis even op het scherm te zien. En die emotionele betoog over de visserij, dat komt uit het jips van die Hedwij. Ja. Hoe komt dat? Hoe komt dat? Nou, het is zo dat had ik toen de jongens eigenlijk wel verteld. Ik kom wat dat betreft de meerskip bij u steeds, maar dat is echt wel een visserijmeerskip. Ik bedoel, Eenjem, Peers Moddergat, Zoutkamp, ja, daar zit wij wel wat tussenin zelf. En ik ga jaren zelf op Blauwe Zegen omspaand. En de familie zit in de visserij, vriend van u zit in de visserij. Dus ja, zei je dat eigenlijk, dat gaat toch een plakje dan in je head. Ja. En nou heb je een wethouder die verdwijnt, die gaat voort. Die gaat naar NSC, daar mag ik altijd om denken hoe dat is natuurlijk. Het is even wennen. Ja, dat is ook een hele verhoring. En heb je zelf ook politieke ambities?
Nou, ik hier heel eerlijk zijn nooit dat ik hier zit zo. Nee. Dus, nee. Maar- Dus soms komen er dingen op je paard. En nou ja, dan mag je er zo aan denken. En nou ja, dan even later, dan zit je hier. Maar, of, Want waarom hing je het net af dan? Nou ja, ik ben heel eerlijk. Ik ben net zo met de politiek bezig. En ja, ik wil wel een beetje wol. Maar ik ga jaren bij in een Oranjevereniging zitten. Van, dus het dwarsfeest organiseren. En nou ja, daar ring je toch wel tegen bepaalde dingen aan. Zo ben ik toen echt met de FNP in contact kwam. Nou ja, en toen is dat baltje vanzelf er al in gingen. En nou ja, toen dacht ik van... Ja, we kennen natuurlijk een prutten, roppen en razen. Maar nou ja, misschien kan ik nou toch onbeding... misschien kan ik daar wat dingen verhoren. Want je zit er nou ongeveer oorlier in een rieën. Hoe is de positie binnen de fractie, binnen de partij? Zeg maar, hoe is dat groeit of is dat nog steeds eigenlijk hetzelfde als in het begin? Want je moet er denk ik een beetje inkomen. Ja, je moet er zeker inkomen. En bij ons, maar de FNP, je zit natuurlijk wel echt in een voortraject. En nou, waar komen er op een lijst? En ja, wat keerkomsten mij de eerste te zien? En vanaf dat moment, eigenlijk die eerste dag, toen dacht ik van, oh, volgens mij zit ik hier wel op mijn plak. En nou ja, en dat is eigenlijk, ja, erin jaren, want ja, eigenlijk met dat verhaal best al, dat is al 2 jaar steeds maar. En ja, hij je toch een bepaalde boommaal qua opbouwt. En ja, dat viel dan toch wel een beetje als familie. Ja, want je show wordt toch een heel soort. Ja. En wat was bereiken in deze fjouwer hier? Nou ja, wat ik bereken wel, ik vind dat we hebben een hele mooie staf zelf, maar dat waard bij mij dat ik echt wijzen. En nou ja, ik vind zelf wel dat ik wel een vrouw van de meerskip ben. En nou ja, dat wil ik eigenlijk wel graag bereiken, dat eigenlijk hoe het is. Ben het waard nog wat te min? Beljochten misschien? Nou, misschien op sommige dingen wel. Zoals? Ja. Nou, het is vooral echt een beetje een bepaalde traditie, zeg maar. En was nou bijvoorbeeld, ik wil juist bepaalde dorpen, nou, komen toch wel inwoners van buiten de gemeente bijvoorbeeld, of misschien zelfs buiten Friesland. En toch merk je dan wel nou, dat sommige dingen verhoren. En dat is eigenlijk heel schande dat zoiets gebeurt. En nou ja, daar mag je wel het vermijden. Wat verhoort er dan? Ga je concreet beeld daarbij? Nou, er zijn bijvoorbeeld ook dorpen wat best wel stil is. In de zin van dat er mensen komen te wonen die het net een heel soort... Gaan mij bijvoorbeeld een dwarfsfeest. En nou ja, dat sommige dingen, dat soort dingen in de dorpen steeds lietser wordt. Als bijvoorbeeld een dwarfsfeest of nou ja, een verenigingsleven, soks. En hoe zou je die mensen er daar dan wat meer bij beloeken willen? Of ja, juist net, dat ken natuurlijk ook. Ja. Nou ja, dat is vanzelf gewoon een meisje, hè, want je kent het al zo in een kamerskeren. En de ene wil zich er wel heel graag bij beloeken en de andere net. Hè. Dus daar kun je zo echt net vol van vinden. Maar ik vind gewoon wel heel wichtig dat er wel goed naar jongen wordt. En nou ja, binnen de FNP, het plakje, nou ja, wat je nou binnen de partij has is, maar is dat wat naar het zin? Of is nou straks misschien het wethouderskip nog wat? Oh ja, waar weet ik? Nee. Dat komt van de week, toch? Ja, zeker. Ja. Het is, zoals ik zei, dit hier ik net dacht. Nee, dat is heel eerlijk, dus... Dat hoor ik net. Nou ja, nee, echt net. Nee, dus dat is soms bekrijgt hoe wat het al je rint. Nou, ja. En wat ben je gevraagd? Oh ja, mijn plakje met nog. Ja, nou, dat vind ik juist bij u zo mooi. Uw portefeuilles ben best, ja, die sluiten gewoon heel dicht op een persoon zelf. Daar nog even waarom komt op dat van de garnalenvisserij valt totaal net onder mijn portefeuille eigenlijk. Maar nou, dat is toch iets dat is, nou ja, daar hebben we het over horen. En nou ja, en dan ben ik mij nog quasi van, oh, hey, daar wist er wat kundiger in, daar wist wat er speelt, steeds misschien zelfs wel middenin. En dat is juist heel fijn, nou ja, dat je dat dan ook maar qua... Maar dan krijg je die vrijheid dus binnen de partij. Ja. Ook al zit je er nog maar oorlog in, maar al respect, maar dan krijg je die dus wel. Ja, absoluut. En dat vind ik het fijne aan uw partij. En dat is gewoon diezelfde. Maar de partij verhoort wel wat. Het is natuurlijk wel dualisme dan, maar je hebt Karl Loeker aan die LSU-boer die geeft voort. Ja. Zes missen. Nou ja, het is natuurlijk een man die... ja, het is een verschijning vanzelf. Ja. En iedereen die weet wat dat is. En, maar ik bedoel, Voort is net... Ik bedoel, hij gaat nu bij u wijs, maar het is net al nooit de chef zelf. En we gaan aan, hopelijk, een heel mooi lintje in Den Haag.
En ook maar dat verhaal van die garnalenviskers. Nou ja, daar moet ook nog een soort gebeuren. Dus, Ga je daar wat betrouwen in, dat dat goed komt? nou ja, er zijn zelf wel gesprekken met de garnalenviskers. En de ene vindt het ervan, de andere vindt dat ervan vanzelf. Maar één ding is gewoon voor de visserij heel wichtig. Hun binnen als gebruikers van de Waardzee. En dat moet gewoon heel duidelijk wijzen. En dat ze onder bestemming gebruik vallen. Dan hebben ze gewoon een bestemmingsrecht. En hebben ze ook zekerheid. En nu is het zo, ze weten gewoon net wat er nou eigenlijk te wachten staat. Echt net, en nu is die vergunning nou weer verlengd. Ja, 15 maand. Maar ja, in die 15 maand weten ze dat nog steeds net. Als er nou aan eventueel een vergunning komt, moeten ze gewoon wijzen dat ze onder bestemming terugvallen. En dat ze gewoon echt jaren, en dan ga ik het over, net over 6 jaar, want die vergunning is met 6 jaar eeuwig. Ja, dan mag je dan weer. Dan ga je een ton investeerd in een katalysator. En dan, na die 6 jaar, ga je hem er nog net uit, ja. Maar dan ga je dus nou straks dat lijntje wel inzetten richting Den Haag. Dat is zeker het doel. Richting aan het jellen van... Ja. Maar Er moet in Den Haag moet er echt wel wat gebeuren. Daar moet ze echt hun bewust van wijzen wat dat toch maar de meesten. Hè? Want wij zitten hier echt in een visserijmierskip. En als dat voortvalt, als die visserij voortvalt, dan valt een heel soort ek in ons mierskip echt voort. De visserij zit voor in uw gemeente van meer dan 2000 banen. Als die voortvalt, ja. Dan is de havenlauw echt leeg. Ja, dan krijgen we een werelderfgoedcentrum. hoe is juist de relatie tussen de FNP en de NSC? Dat is nog heel nieuwsgierig. Of maar de FNP zelf naar Den Haag dan? Nou ja, dat is iets, ik bedoel, het programma is daar nog net van bekend. Dus ja, ik ben daar nog net vol van zezen. Nee. Nou, dan hebben we de 10 minuten. Oh. Nou, ik denk alweer meer dan 10 minuten. Ja, Die houden we. de tijd is om, Leo. Oké, nee best. Dank u wel. Mooi, dank u Dank u wel. wel voor die informatie van Ja, je. maar ik bedankt. Ja, dan gaan we verder met Inne Bilker, uw columnist. En ja, de Aron Weekend is er genoeg Bart. En er stond nog een heel soort bar. En ik mij de Tweede Kamerverkiezing zou even na de pauze door haar willen. Ik ben benieuwd wat jou ervan maken gaan we, meneer Bilker. Ik had er van mezelf heel wat van maken. Ik hoop dat het bij hem extra hoor komt achter aanwezigen. Best volk, het is alweer haast een jaar dat we hier bijna zitten in uw seizoentje zo'n noffelijke politieke darkroom. Nou, Inne, zullen je hem denken? Nou net overdreven. Darkroom. Dat docht dus denken aan bleert en boasten en beerwatergoed. Maar die kant op wil ik je me per vast net meenemen. Het gaat mij om het wit darkroom. Wat een voorbeeld is van stadig aan insloepen van Engelske woorden en zeswiezen in uw Nederlandse en ook in uw Frieske taal. Ik weet net hoe het hem gaat, maar ik kom heel tijden vaker teksten voorbij waarin het Engels een oorheersje plak inneemt. En dat varieert van teksten op winkelruiten, en reclamekreten op televisie als in de kranten. Maar ook in advertenties van vacatures, in allerhande bedrijfsstukken. Ook daar waar ik opmerkzaam maak op het woord sale op de gevel van een kleinwinkel. Sale. Een wiefkopjeren vregen mij wat dat betekent. En toen hak haar uitlijn dat dat de naam van de eigenaar is, Sale Terpstra. Flauw verzeld. Maar de correcte vertaling hak haar ook mij deelt. Uitverkeer. En ook daar stier er een artikel over de landelijke PKN-kerk in de kranten. Bij een reorganisatie is men van doel een young board aan te stellen. En later nog eens een young synod. En in de advertentie, met 6 vacatures, waren regulatory affairs vragen en mechanical engineers.
En alles onder de flappen van healthcare professionals. In jij tijd gingen we met een squallenreisje naar een speeltuin toe. Nu gingen ze naar een skills garden. Brr. Ik bedoel maar, en zo kan ik nou wel tientallen voorbeelden aandragen, die dus Frieske taal en ook de Hollandse taal zwier ondergraven. En nu zullen je me misschien denken, en je mag het haast net wel zeggen hier, hier is een fanatieke volbloed Fries ontwet. Wat? Ja, dat klopt. Maar ik gelijk goed nooit, zowel voor de Frieske taal als de Nederlandse. En als het nodig is, wil ik mij ook wel inzetten om streektalen like als het beelds en het stellingwerfs te stipjen. Maar ik blijf mij verzetten tegen de staren gewoon onboosje in de strenge Engels die u zo speelt. Wat had mijn boervrouw van 85 eraan als ik haar influisterde dat haar boerman mij zijn 25 jaar nog volop born to be wild is? Nee, ik liet haar met een zacht strikje handje over haar schouders. Liet ik haar weten dat ik nog noffelijk genietje van alles wat het leven mij biedt. Zo, ik heb even mijn gala spuit en ik ga een uur naar de duistere States of Affairs. Oh, sorry. Neem me net kwaad jou. Gang van zaken bedoel ik. Nou, see you. Oh, nee. Gewoon shit. Dank u wel.